Vandaag zijn we beland in Harderwijk. In Harderwijk woont echt een icoon voor wat betreft de Nederlandse muziek. En dat is een ras Amsterdammer. Daar heb je. Koos, hoi. Ja. Heb je de koffie klaar? Ja. Altijd, hè? En ik heb ook thee. Thee ook nog. Maar in, jongen. Nou, val ik je gelijk met de neus in de boter, zeg. Ja, is wat, hè? Het is al meteen een beetje een overzicht van jouw leven. Het is een en al gouden platen wat hier hangt. Ik heb een hoop gouden platen gekregen. En andere onderscheidingen. En, onderscheidingen. Ja. Artiest van het jaar, een paar keer geweest. Dus het is wel mooi allemaal. Nou, mijn eerste LP dacht ik van, die heb ik en ja, die kunnen ze me nooit meer afnemen. En toen ging het achter elkaar. De eerste, dat is denk ik die daar helemaal bovenin. Helemaal bovenin, ja. ja. En toen kreeg ik opeens ook platina. En toen ging het zo door. En dan kreeg ik een oncon in 2004. Platen verkocht uit nou weer. 1 miljoen geluidsdragers staat erop. Ik denk dat ik al tegen 2 miljoen zit. Ja, het is schitterend. Ja. En elke keer nog weer bijzonder als je thuis komt van een optreden midden in de nacht en je komt hier in de hal en al dat goud en edelmetaal, dat lacht je toe. Ja, dan denk je, wat heb je toch een mooie carrière. En als zou ik nooit meer zingen, dat kijk ik daarop terug. Ja. Ik denk als ik heel oud zal worden en in een bejaardentehuis, dan moet ik ze in mijn kamer allemaal komen hangen daar al. Ik kan er wel een museum beginnen. Ik heb zoveel boeken en alles. Dus misschien gaan we dat nog een keer doen. Maar die eenzaamheid is nu voorbij. Met jou in gedachten, maar staat langer wachten. Meer dan wat en zeker ook voor mij. Nu kijk ik elke dag diep in jouw ogen. Ze stralen nu voor jou, jij maakt me blij. Geef mij al jouw zonneschijn. Ik wil altijd bij jou zijn.
Nou Koos, 1947 geboren, in de Jordaan. Ja. Wat voor nest kom je? Heel een warme familie. Opoe ook altijd. Een beetje grootgebracht bij Opoe. En veel met opa mee. Die was voor de Jood. Ochtendster noemen ze dat in Amsterdam. Dat ging vaak mee in de bakfiets. En dan moest ik hem van Opoe altijd uit de kroeg halen. Want hij dronk heel veel. Dus zei ze, ga die ouwe even halen. En dan liep ik weer door de straat heen. En dan kwam ik bij Bruine Paard terecht, of even het rust. En dan zat hij bij de Bruine Paard. En dan zei hij, hé jongen, ben je er weer? En dan pakte hij me op en dan zette hij me op de kruk neer. Moest ik altijd zingen. Was ik 7 jaar. En ik weet dat ik daar zong dan, oh mijn papa. En dat is een heel oud nummer. En dan ging ik zingen en dan kreeg ik van iedereen wie daar was, kreeg ik 5 cent. En dan had ik gezongen en dan nam ik hem mee. En dan liep ik met mijn kleine handjes bij hem in die grote armen. Liep ik door de tuinstraat heen. En dan was hij aan het zingen met zijn scheve bek zo. Dat heb ik zelf ook. En dan zong hij en dan riepen ze uit het raam, hey Ko. Want ik heet ook Kootje. Maar Ko Verdam riepen ze dan. En met je kleinzoon. Hij zei, ja, mijn kleinzoon. En dan was hij aan het zingen. En dan bracht ik hem naar huis. Maar zo is mijn carrière in wezen begonnen. Ik zong al heel vroeg. En nu je er zo over vertelt, ik zie je ogen een beetje blinken en je lacht er een beetje bij. Je denkt er wel met hele warme gevoelens aan terug volgens mij. Kijk, dat heb ik ook als ik naar Amsterdam rijd. En ik rijd de Jordaan in en ik zie de Westertoren weer staan. Dan bloedt mijn hart weer op. Daar heb ik zo'n mooie jeugd meegemaakt. En ook een jeugd van armoede. Geen geld was haast. Ik hou het altijd hard, niet zoveel kleren. Maar je kijkt wel terug tot je Opoe weer uit het raam ziet hangen. En floot van je moet boven komen. Dat zie je allemaal weer terug. In mijn gedachten. En wat ik allemaal uitgehaald heb daar. Aan mooie dingen. En ook al is kerstbomen gejat. Dat is wel leuk. Zo'n lekkere man, van die waaie roken. Zo'n eerlijke man, uit de Jordaan. Die me weer herinnert aan die tijden loten. Met mijn bloedrode kralen en verdoppeltjes aan. De orgel die draaien, ze zwieren en zwaaien. Je ziet die paaien roken rond als hoepeltjes gaan. Dan draaien ze rechtsom en linksom op die oude toverman uit de Jordaan. Op de Willemstraat ben ik geboren. De Willemstraat is mijn fatsoen. Daar moet je de jongens en meiden zien draaien. Van 's morgen vroeg tot 's avonds laat. Op de Willemstraat ben ik geboren. De Willemstraat is mijn fatsoen. Daar moet je de jongens en meiden zien draaien. Op het asfalt van de Willemstraat. Oh Janine, zing een liedje voor mij alleen. Oh Janine, want voor mij ben je nummer 1. Zing een lied met een lach en een traan. In je stem klinkt de hele Jordaan. Oh, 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 Janine, zing een liedje voor mij alleen. Oh, Janine, zing ik zacht voor je heen.
giraffe, toch zo'n hele lange nek. Jongen, lief, vraag dat maar aan je moeder, die vertelt het jou direct. Wanneer je vader zo'n nek had, was hij blij, want dan bleef ze worden langer in de glij. Wanneer de armen en de rijken in atjes naar de aapjes kijken, dan zijn we allemaal zo blij als van de trots. Zien wij ze even wild in de appenrots, dan gaan we apennootjes delen. En is het feest voor groot en klein. Want in september moet je voor een eitje in onze Amsterdamse atjes zijn. Bij ons in de Jordaan, bij mijn opa kwam Willy Betty kwam daar boven. Die heb ik dan niet meegemaakt, dat was net, toen was ik nog te klein. Maar die zat op school bij mijn ooms. En in de Jordaan was ook altijd dat je zondag werd er veel opera gedraaid in de straten. En als ze dan uitgingen, zondagsmiddags, zaten ze bij Evert Rust of bij een ander cafeetje en er werd altijd Nederlandstalig gedraaid. Had je Johnny Hoes, Tante Leen. En die periode ben ik grootgebracht. En om de hoek bij ons woonde duo De Munk. Dat is van Danny de Munk, zijn opa en oma. Die zongen ook. En dat was altijd schitterend. Er was altijd zang in de Jordaan. Dan groei je op daar, hoor. Je krijgt verkering met joken. Je gaat naar feestjes van vriendinnen van haar. En dan kom je daar en dan weet ze dat je ook een beetje kan zingen. Ik moest altijd zingen. Op mijn bruiloft moest Koosje altijd zingen. Ik kom op een bruiloft hier en er staat een bandje. Maar een Nederlander, die kwam van Kattenburg af. En die was een Engels bandje. En die zei, die riep mij om. Koos, wil jij even zingen met ons? Ik zei, nou, ik kan enkel maar Nederlands. Ik kan geen Engels. Hij zei, nou, dan spelen we wel wat van Johnny Jordaan. Of van Hazes, was Hazes ook net bekend. En toen heb ik daar met orkestje gespeeld. En dan kon ik meteen als liedzanger kon ik bij hun blijven zingen. Ik zei, maar dat doe ik niet. Ik zeg, ik kan geen Engels. Dus het heb er altijd wel ingezeten. Maar nooit gedacht van, toen ik 16 was, 17, van ik ga een plaatje maken, want het geld was er niet. Dat kon mijn vader en moeder niet betalen. En ja, zo is het een beetje begonnen. Mijn zoon was gisteren jarig, hij werd 8 jaar oud, mijn schat. Hij vroeg aan mij een vlieger en die heeft hij ook gehad. Als zijn fiets, ze trainen, nee dat teken. Koosje was wel! Om te liever als hem alles, alleen wist ik niet wat op. En toen op zeker morgen zei ik, vader, ga je mee? Nu weet ik je rusten, dus ik neem hem, vlieg hem mee. In de ene hand een vlieger, in de andere een brief. Ik kon hem niet begrijpen, maar toen zei mijn zoontje lief. Ik heb hier een brief van mijn moeder, die hoog in de hemel is. Deze brief bind ik vast aan mijn vlieger, dat zij hem ontvangt, zij die ik mis.
vast aan mijn vlieger. Tot zij me ontvangt. Zij. Amsterdam, we gaan meezingen. Komt-ie aan! Ik heb hier een brief voor mijn moeder. Die hoog in de hemel is. Deze brief bind ik vast aan mijn vlieger. Dat zij hem ontvangt, zij die ik mis. En als zij dan leest hoeveel ik van haar hou, dat ik niet kan wennen aan die andere vrouw. Ik heb hier een brief van mijn moeder, die hoog in de hemel is. Koos Albers, jawel! Je hebt net verteld, die muziek heeft er altijd wel in gezeten. En dat was een warm bad vroeger in het gezin. Het gezin Krommenhoek. Want zo heet je eigenlijk. Waar is die artiestennaam Koos Alberts vandaan gekomen? Mijn vader heette Kromhoek en toen ging ik zingen. Toen heette ik Kootje Verdam. Mijn moeder heet Verdam. Want Verdam lag beter als Kromhoek, als artiest. En ik had op een nummer ingezongen. En ik ben naar een radiozender geweest. Johnny Jordaan zat er ook. En daar hebben we met Johnny Jordaan besproken van wat voor artiestennaam moet Koos hebben. Toen zei Johnny, nou dan moet je aan de mensen vragen wie aan het luisteren zijn. Die moeten een naam even... En toen zat ik in de uitzending en toen kwam Cootje Labetti of zo. Niet Willy, Betty Alberto. En dan ging een hele tijd overheen. Dan komt er opeens een vrouw op de zender. U spreekt met mevrouw Alberts. Is het niet mogelijk dat je Alberts doet als artiestennaam? En zal ik heel leuk vinden. Ze zegt, want ik leg Psychopet al een paar jaar. En ik luister naar de radio. Zou je dat niet doen? Ik zeg, we kijken elkaar aan. We doen Alberts. Koos Alberts. Ik zeg, we doen Koos Alberts tegen haar. Daar was ze zo blij om. Ik zeg, en weet je wat ik ook doe? U woont in Amsterdam-Oost, 2 hoog. Ik kom met een geluidsinstallatie, kom bij u zingen. En daar ging een week overheen. Ik daar naar boven, en mijn vader erbij, en Joke. Geluid neergezet, die vrouw lag in bed. Eerst voorgesteld, mevrouw Alberts. En toen ben ik daar gaan zingen. Heb ik een 3 kwartier gezongen. Al mijn nummers wie ik al had. En zo is mijn naam bekend geworden. Ik was nog jong en liep langs de haven. Heel alleen, mijn ouders kwijt. Mijn vader was op zee gestorven en mijn moeder de weg kwijt. Zo kwam ik toen bij een schipper. Ik vroeg aan hem, zeg kan ik mee? Nu vaar ik net zoals mijn pa en ik ben dan weer vaak op zee. Als ik het eiland zie, waar ik woon aan de waterkant, waar ik geboren ben, op het mooie Ameland, waar ik mijn jeugd op
op een nacht, de zee was onrustig. Golven peuten tegen ons in. Ik dacht in jou, je was zo gelukkig. En mijn zoon kan hij het wel aan. Gelukkig ging de storm weer liggen. En dan besef ik hoe ik verlang naar dat eiland in de Noordzee, waar ik jou in mijn armen nam. Als ik het eiland zie, waar ik woon aan de waterkant, waar ik geboren ben, op het mooie Ameland, waar ik mijn jeugd doorbracht en mijn hart alleen aan jou heb gedacht, voelde ik me thuis in mijn eigen huis, waar ik jou toch vind na een lange reis. Waar ik mijn jeugd doorbracht en mijn hart alleen aan jou heb gedacht, voelde ik me thuis in mijn eigen huis, waar ik jou toch vind na een lange reis. In mijn eigen huis, waar ik jou toch vind na een lange reis. In Amsterdam ben ik naar Sint Pancras gegaan. En ik werkte bij de gemeente Amsterdam, dus ik reed elke dag heen en weer. En toen kwam er opeens een snackbar die stopte ermee. Toen zei ik tegen de buurvrouw, zullen wij snackbar beginnen? Zo ben ik begonnen met een snackbar daar al. Maar in de snackbar kwam een man, die zat in een bandje. En die zegt, ja, ik zit in een vak. Ik zeg, ja. Ik kan ook wel een beetje zingen, maar dat wist ze op het, waar ik woon in Sint Pancras. Want ik moest bitterballen brengen op feestjes. En als ik op een feestje kwam, moest ik altijd zingen. En er was net het nummer uit van Halleluja. En ik moest altijd zingen van Halleluja, dat was een songfestivalnummer. En dan ging ik weg en ja, dat was prachtig. Maar ik had ook wel eens een periode en dan bracht ik het niet. Dan ging Joker brengen. Nou, dan zei ze, wat is Koos nou? Nou, Joker zegt, dat kon hij. Ja, had hij even kunnen zingen. En zo is het een beetje gegaan. En toen komt er opeens iemand in de snackbar die zegt, ik heb je opgegeven aan een talentenjacht in Amsterdam. Casa Rosa. Tineke de Nooi en een heleboel bekenden zat in de jury. Nou, ik ben toch gegaan met een busje. Een heleboel mensen mee uit Sint Pancras. Die hadden de wallen nog nooit gezien, dus dat vonden ze prachtig. En ik dan naar boven. Mijn hele familie zat in de zaal boven. En toen moest ik zingen, dan zong ik Willy Betty, kijk me nog eenmaal aan, zong ik. En een van Hazes en een van Johnny Jordaan. Ben ik tweede geworden. Toen zei Tineke de Nooi tegen mijn co, als je door wil gaan, dan moet je met eigen nummers komen. En ik ben naar huis gegaan en toen kwam een paar dagen later weer die jongen van het orkestje en die zei, ik hoor dat je gezongen hebt in Amsterdam. Ik zei ja. Ik zei, maar ik moet een tekstschrijver zoeken. En dan, die zegt, ik heb een boek en in dat boek zijn allemaal tekstschrijvers. En die zochten me er een in Noord-Holland. Peter de Wijn van G-Race. Ik zeg, Peter, ik zing net zoals Hazes. Ik zeg, heb jij een nummer voor mij liggen? Hij zei, ik heb een nummer liggen. En binnen een week kwam verschuurde een foto. Jij
bescheuren je foto en je vrienden verdraagt. In mijn adem, ik houden, maar ik doe als je lacht. Ik bescheuren je foto, maar ik zie je nog steeds. Want ik weet dat ik het nooit meer vergeet. Ben ik met mijn bandje, met Verscheurde je foto, heb ik ingezongen. Bij Bart van der Post ben ik met mijn bandje. Ben ik gaan leuren bij Willem van Kooten, Giel Montagne en Tony Berg. Dus ik was bij Willem binnen, maar ik had al gehoord van mensen, als je bij Willem komt, sta je binnen 3 minuten weer buiten. Als het niet goed is. Dus zei ik, hoe dan? Die zei, als jij naar binnen komt en hij draait je nummers. En hij zit niet in het nummer, zit je zo buiten. Ik zeg, hoe zie ik dat dan? Hij zegt, als je met zijn kop gaat schudden zo, dan zit hij in het nummer, is het altijd goed. Dus ik kom daar, maar hij is er niet. Toen zegt dat vrouwtje, leg het bandje maar even neer. Ik zeg, nee, ik kom zelf langs. Nou, hij is er vanmiddag wel. Ik naar Giel. Giel zegt, nou, het is wel zonde, ik heb hem gedraaid. Ik stop met mijn studio, dus ik kan niks doen. Ik naar Tony Berg. Tony zegt, ik wil jou een contract geven. Ik zeg, nou, hij is van Peter de Wijn. Hij zei, nou, dat wordt een hit, zegt hij. Ja. Ik zeg, maar ik moet eerst naar Verkoten terug, naar Willem Verkoten. En dan ga je daar maar aan, wordt het niet, je had hem bij mij komen. Ik 's middags bij Willem naar binnen. Ik sta in de deur, ik zit in dat kamertje, het is een heel klein kamertje. En ik zag die boksen niet, want die zat daar achter de gaas. En hij zet het bandje op en ik denk, ik ga goed kijken naar hem, hè. Als hij met zijn kop gaat schudden, hè. Ik denk, want dat moet ik wel hebben. En ik kijk zo en hij blijft maar staan zo. En dat ding keihard en zachter, keihard. Ik denk, oh, hij zet hem in 1 keer uit. Ik denk, nou heb je, Kootje staat buiten. Dacht ik. Hij kijkt me aan. Hij zegt, het wordt een hit. Ik zeg, oh. Je kan een contract bij me tekenen. Hij liep naar de telefoon en belde naar boven. Een contract even naar beneden laten komen. Gaf hij me het contract, kon ik krijgen van hem. En had hij de percentage al vulde ze in. En ik zeg, maar daar heb ik geen verstand van. Hij zei, neem je mee. En dan laat je hem Peter de Wijn zien. En Peter weet wel wat een rolletisch is. Toen heb ik daar getekend. Voor een LP, maar daar werden er 5.
zijn. Ik zie je zitten en de zon die scheen een beetje meer. Die eerste keer met jou. Alle vogels floten steeds die melodie. En ik zing hem elke keer als ik je zie. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het die dingen waarom ik jou niet kan missen? Voor geen dag. Elke dag dat is een wonderdag. Ik kan geen dag meer zonder jou zijn. Sinds ik jou ken is het of ik zweef en veel meer leef als eerst. Nee, er is voor mij geen tweede zoals jij. Dus wil ik mijn hele leven bij je zijn. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het die dingen waarom ik jou niet kan missen? Voor geen dag. Waar ik ga, ik hoor nog steeds die melodie. En ik zing hem elke keer als ik je zie. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het die dingen waarom ik jou niet kan missen? Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij. Van de een op de andere dag stond je leven op zijn kop. Ja, het mooiste was, ik moest er naar hem toe en ik reed een oud Opeltje. Maar die stopte steeds ermee, stond ik weer stil onderweg. En ik kreeg dan een contract en het liep als een trein. Toen zei Willem, we gaan een auto kopen. Ik denk, auto kopen? Ja, die boekhouder, hij zei, je moet even naar beneden komen, je moet even met de Koos mee. Nou, van Kooi, Mercedes. In Bussum of in Hilversum was dat. Hij zegt, ga je voor een Mercedes kijken? Dan kocht ik daar een 190. Splinternieuw, een wit, ik zie het nog, ik zie het met schitter. Met zo'n stuur, zo ik denk, oh, wat een kar, hè. En toen kocht ik mijn eerste autootje. Of eerst, ik had er in mijn jaren al zoveel versleten. Maar de eerste dure auto. Maar dat kon toen, want ik verdiende heel goed. Met een lach zong ik menig lied met jou. Ik was niet jou ver, jouw stem bracht me dicht bij jou. Ik nam het in mijn dromen mee, het is alweer zo lang geleden. Iedereen zong ieder liedje mee. Tijd die wij hebben gehad, zal ik nooit vergeten. Een herinnering
terug. Het bracht ons allebei een beetje geluk. Die klanken sporen ons twee tot een paar. Je kunt ze nog horen. En maken veel dromen voor velen waar. En maken veel dromen voor velen waar. Lijkt me een enorme, rare gewaarwording dat je de ene dag nog patat staat te bakken en de andere dag ben je een van de bekendste artiesten van Nederland. Hoe heb je dat ondergaan in die tijd? Ondergaan, ik had er 8 of 7 op een zaterdag optredens. Ik reed bijna 200 om overal te komen. Ik heb er 500 gehad in het jaar. Dus ik kan uittellen hoeveel ik er per dag had. En Maar hoe heb je dat beleefd? Was het ook een stressvolle periode? Want een totaal ander leven? nou, je leven verandert, want ik sportte veel, ik voetbalde veel. En dat kwam een beetje stil te liggen. En je zat in die auto. En elke dag ging Joke mee. Joke is altijd mee geweest. Want het mooiste was, Joke deed altijd mijn geluid vroeger. Met de installatie neerzetten stond Joke achter de knoppen. Dus het is helemaal veranderd. Die 7 keer wie je per dag moest werken, stond er altijd geluid. Dat veranderde je. Je kon niet anders meer. Ja, ik denk zelf als ik mijn ongeluk niet gehad had. Ja. Dat ik zoveel platen uitgebracht nog. Heb ik even goed nog wel, maar daar had ik zoveel. Ik was net naar de top toe. Ik had nog zoveel mee kunnen maken. Maar gelukkig heb ik mijn ogen open gemaakt weer. En toch weer een heleboel meegemaakt. Tranen in je ogen zie ik je staan. De laatste zoen, het is voorbij. We wisten allebei dat het zo zou gaan. Maar waarom doet het nu zo pijn? Nooit meer in je armen, nooit meer dicht bij mij. Wil voor al jouw charme, amor mio. Dat zei jij. Even had verloren, ik krijg wat ik verdien. Jouw liefde was maar een spel. Ja, jij liet me neer. Al jouw passie zien, mijn liefste, vergeet me nu maar snel. Nooit meer in je armen, nooit meer dicht bij mij. Wil voor al jouw charme, amor mio, dat zei jij.
Als jij dingen van vroeger terug hoort, van voor je ongeluk, of als je videoclips terugziet op tv van voor je ongeluk, kun je dat nog zien of is het nog altijd heel pijnlijk? Sentimentele. Gauw wat zeggen. Wat je vroeger dacht, nou, laat ze gaan. En wel sentimentele. Maar als ik plaatjes hoor, van mij eigen, wat ik denk, nou heb ik die gezongen. Dan heb ik wel eens verdriet, dan zit ik te huilen. Dus je bent wel iets veranderd. En het grote verandering is geweest tot ik dat ongeluk heb gekregen en een 10 weken aan de beademing gelegen heb. Dat is een grote strijd in mijn leven geweest. En dat je dan niet meer kan praten. En dat je moet leren praten als een klein kind. Dat is een grote strijd geweest. 1 stemband wie verlamd is geraakt. Door het ongeluk of door de kanule die je erin gekregen hebt. Dat heb je leven wel op zijn kop gezet. En ziekenhuis in, ziekenhuis uit. En de dokters tegen je zeggen van... ik denk dat je niet meer kan zingen. En dat je een heel andere start moet doen. En dan kom je thuis, mag je 3, 4 uurtjes naar huis. En dan denk je van, ik ga mijn studio in, ik ga proberen. En dan zit je met microfoon in je handen. En dan komt er niks uit. En dan zit je maar te huilen. Ja, en door hard knokken ben ik toch weer zo ver gekomen tot ik 1 stemband heel goed werkt. En de andere een beetje meetrilt tegenaan. Tot ik nog kan zingen. Maar ik had een hele tijd tot ik een jaar geduurd heb voordat ik een nootje eruit kon krijgen. Carrière, maar zo geen geluk. Een vrouw en lieve kinderen, mijn droom kon niet meer stuk. Nooit had ik zoveel vrienden, fans en veel succes. Maar soms dan is het leven nog scherper dan een mes. Vechten voor geluk. Al mijn mooie dromen leken stuk. Maar toen was jij en dag en nacht voor mij. Na bloed, zweet en tranen ben ik nu weer blij. Vechten samen vechten voor geluk. Een stuk aan wat ik heb geleerd. Het is nooit verkeerd om te vechten voor geluk. Ga verder met mijn leven, ze krijgen mij niet stuk. En als je mij ziet huilen, zijn het tranen van geluk. Jij hoort me echt niet klagen, al zit het soms niet mee. Goddank kan ik nog zingen, kom zing maar met me mee. Vechten samen vechten voor geluk.
toen jij na je ongeluk in het ziekenhuis lag, moet je eigenlijk de hele tijd gedacht hebben van het is voorbij met mijn zangcarrière. Ik heb, toen ik in het ziekenhuis lag in Zwolle, dan dacht ik, toen werd ik wakker in mijn gedachten. Ik ben nooit weg geweest. Zag ik een spiegeltje zo boven mijn hoofd. En dan keek ik in. Dan kon ik door het spiegeltje kijken naar de parkeerplaats. En dan kon ik de auto's aan zien komen. En dan dacht ik, waar ben ik beland? Maar ja, toen ik mijn ongeluk kreeg, was hier dan nog. Vlak bij mijn huis. Toen kwamen ze allemaal naar me toe. En Jook ook in het ziekenhuis, in de ziekenauto. Toen zei ik meteen, ik kan nooit meer voetballen. Dat was het eerste? Ja, dat was het eerste. Dat vond ik heel erg, want ik ben helemaal gek op voetbal. En ik voetbalde veel. Dus ik kan nooit meer voetballen. Nooit aan gedacht, ik kan nooit meer zingen. En toen ben ik 2 weken een beetje van de kaart geweest en in mijn gedachten. En toen lag ik in het spiegeltje te kijken en toen dacht ik, was ik maar dood. En dat heb ik heel vaak gedacht. Maar dan kijk je naast je en dan zie je je vrouw zitten. En je kinderen en dan denk je, ik moet toch doorknokken. En met steun van haar. En mijn goede vrienden. En veel artiesten. En veel voetballers. Die bij mijn bed hebben gezeten. Zijn niet op te noemen van Cruijff en iedereen heeft bij me gezeten. Heb ik toch gevochten om terug te komen. En als ik weer in een dippie zat, dan belde je en ik belde Litouwers of zo of een ander. En zei je ook, hij zit weer in een dip en dan belde hij mij. En ook een heleboel van die artiesten. En die hebben er wel doorgetrokken. Maar in wezen is het heb ik een hel meegemaakt. Dan zit ik in mijn studio hier al. En dan luister ik naar bandjes waar ik vroeger voor mijn carrière gezongen heb. Maar ook heb ik een bandje gevonden waar ik als een klein kind alle woordjes moest zeggen. Doordat ik niet kon praten. Toen dacht ik bij mij eigen. Erg hè? En zit je gewoon weer te huilen daar al. En dan denk je, ja, het leven gaat door. Maar het heeft wel eens moeilijk. Ik ken jou nu al mijn hele leven. Van een baby tot wie jij nu bent. Wijze lessen heb je mij gegeven. Wat ben ik toch blij dat ik jou ken. Al die jaren zijn voorbij gevlogen. Onze vriendschap klinkt nu in dit lied. Ik zal het omarmen, dat wat jij aan me gaf. Nee, ik vergeet jou niet. Want wij zijn vrienden, door dik en dun. Zo wordt de liefde aan ons gegund. We kunnen lachen en samen huilen. Ja, we delen ons geluk. Want echte vrienden zeggen niet veel. Ze weten beide wat de andere wil. Dat maakt ons twee wel heel bijzonder. Want bij ons wordt alles nog gedeeld. Jij had net als ik dezelfde dromen. Samen zingen voor een groot publiek.
Nou, die droom is zeker uitgekomen. En we delen onze passie, de muziek. Maar het mooiste dat ons is gegeven, dat we samen door het leven gaan. Eén blik in jouw ogen raakt mij in mijn hart. Samen één, maar toch apart. Want wij zijn vrienden door het dik en dun. Zo wordt de liefde aan onze rug. We kunnen lachen en samen huilen. Ja, we delen ons geluk. Want echte vrienden zeggen niet veel. Ze weten beide wat de andere wil. Dat maakt ons twee wel heel bijzonder. Want bij ons wordt alles nog gedeeld. Want echte vrienden zeggen niet veel. Ze weten beide wat de andere wil. Dat maakt ons twee wel heel bijzonder. Want bij ons wordt alles nog gedeeld. Hier kunnen we je denk ik 23 uur van de 24 uur per dag vinden misschien. Ja, ik heb wel eens dat ik tegen Joke zeg, ik ga even zingen, ga jij maar vast in bed. En dan zit ik hier s'avonds nog even een nummer te repeteren. Want die moet ik even laten horen de volgende dag. Ja, je kan alles doen. Ik kan daar zingen en dan kan ik me opnemen. Ja, dat is heerlijk om te doen. Werk je hier echt aan echte nieuwe nummers of demofase? Wat doe je hier? Nee, ik heb mijn eigen nummers. Ik neem hier altijd mijn eigen nummers op. En er wordt ook gemixt, want er staat altijd hierop wat er is. En dan mixen het hierin. Kijk, dan kun je de muziekband harder zetten. Nou, het koor. Ja, dat is koor. Hier trompetisten. Kijk, en zo gaat hij. Dan doe je de muziekband iets hierbij. En dan kun je je eigen stem bijvoegen. En dan kun je dan een mix gaan maken. En dan zet je het een beetje zo en dan mix je het. En dan gooi je het of naar de computer of naar de band terug. En dan kan je gewoon alles mixen wat je wil. Koor, band, gitaar. Nou staat enkel de saxofoon erop. Maar zo kan alles erop. En door deze wordt het geluid mooier gemaakt. En dat je niet te hoog te boven komt. Maar dat is leuk. Dat is de bandrecorder. Hier neem je op, er zit een harde schijf in. Die kun je eruit trekken. Zo. En die doe je er dan in, de half. Want deze zit al aangesloten. Ja, dat is schitterend om te doen.
Jij kijkt me vragend aan, maar ik weet ook geen antwoord. Waar ben je heen gegaan? Dan ben ik bang, maar toch ook weer kwam. Oh, wat kan jij toch zijn zo laat, ook jij? Hoe zit het met jou? Waar ben je gebleven? Hoe zit het met jou? Ja, waar ging je heen? Weet dat ik van je hou. Maar hoe zit het met jou? Oh, jij. Hoe zit het met jou? Waar ben je gebleven? Hoe zit het met jou? Ja, waar ging je heen? Weet dat ik van je hou. Maar hoe zit het met jou? 7 uur in de morgen